Nou, beste mensen, welkom. Vandaag een andere video als gewoonlijk. Vandaag wil ik met jullie een mooi stukje techniek, Japanse techniek, delen. Het gaat om de Zebro Kamin, made in Japan. Het is een petroleumkachel, die verbrandt petroleum. Sommige mensen zeggen ja, dan stinkt je huis naar petroleum. Als je de juiste petroleum koopt, is het geurloos. Ik gebruik zelf petroleum van Firelux. De duurdere variant. Geurloos. En hartstikke fijn. Het is altijd goed om een plan B te hebben. Waarom deze kachel nu aanstaat, heeft natuurlijk ook een reden. Sinds afgelopen donderdag 11 januari 2024 liggen onze centrale verwarming eruit. Die doen het niet meer, terwijl ze gewoon op standje 5 staan. De woningbouwcorporatie op de hoogte gesteld. Die heeft het bedrijf Veenstra gestuurd. En die heeft het probleem niet kunnen verhelpen voor het weekend. En terwijl Veenstra een 24 uur service heeft, moet het eigenlijk ook in de weekend problemen kunnen oplossen. Maar nee hoor, pas maandag gaan ze naar kijken. Dus tot maandag moeten wij in een extreme kou gaan leven. Omdat Veenstra niet de verantwoordelijkheid wil nemen om het probleem spoedig op te lossen. Maar gelukkig hebben wij een plan B. En zijn we altijd voorbereid voor het onverwachte. We houden niet van verrassingen. Dus ik verzoek iedereen die vooral kinderen heeft, ouderen, om zo'n petroleumkachel aan te schaffen. Het is altijd goed om zoiets in je garage te hebben of in je schuur voor zulke situaties als nu. Vergeet niet te abonneren, te liken en te delen met andere mensen, want wij willen dat niemand in de kou terechtkomt. Zebro Kamin. Tot de volgende keer.